Goedendag, kijk naar de weersverwachting van Weerplaza.nl. We hadden vandaag opnieuw te maken met heel veel bewolking, een echte grijze herfstdag, met van tijd tot tijd regen en motregen. Maar in de loop van de middag werd het vanuit het noordwesten en westen langzaam wat droger. Dat ziet er daarom goed uit voor vanavond, want dan is het op de meeste plaatsen droog. Slechts nog op een enkel plekje valt er wat fijne motregen, maar het is meestal dus droog en heel zacht. De westen tot zuidwestenwind die blaast nog steeds warme lucht het land binnen. We kunnen het gerust warm noemen, want het wordt 8 tot 10 graden vanavond. Ongekend. Komende nacht gaan de temperaturen ook niet naar beneden. Ook dan 8 tot 10 graden. De wind neemt nog iets in kracht toe en de bewolking wordt dikker. Dat betekent dat er weer af en toe wat regen of motregen gaat vallen. Dat levert een wisselvallige donderdag op. De wind neemt later op de dag toe naar 5 tot 7 bofoor. In de ochtend staat er nog 4 tot 6 bofoor. En die wind die blaast hele warme lucht onze kant op. 11 graden in Groningen, 13 of 14 graden in de zuidelijke provincies maar liefst. Het is bewolkt, af en toe regen of motregen. Het zijn ook zeker wel droge perioden bij, maar de hele dag hebben we ook af en toe de paraplu nodig. Geen grote regenhoeveelheden, het is allemaal vrij licht en dat gaat dan samen dus met die hele hoge temperaturen. Kijken we nou naar de komende dagen, dan zien we dat de temperatuur langzaam weer iets daalt, maar het blijft veel te warm voor de tijd van het jaar. Vrijdag vooral in de ochtend nog hoge temperaturen, dan regent het ook stevig, maar daarna passeert er een koufront, waardoor 's middags vanuit het noordwesten de zon gaat doorbreken en dan begint de temperatuur te dalen. Vrijdag dus 's ochtends hogere temperaturen dan 's middags. Zaterdag en zondag hebben we dan temperaturen van 6 tot 8 graden en daarbij is het wisselend bewolkt, schijnt vooral zaterdag ook geregeld de zon en er kan ook een heel enkel buitje vallen. Ondanks dat dit misschien heel aardig klinkt, gaat het zaterdag wel heel fors waaien. Aan zee staat zelfs een stormachtige wind, windkracht 8, in het binnenland windkracht 6, dus het herfstgevoel raken we niet kwijt. Dan gaan we langzaam richting de kerstdagen kijken. Nou, de temperaturen daar hebben we het al over gehad. Nu zacht, dan een dip in het weekend en daarna weer hoge temperaturen na het weekend, rond de 10 graden. Maar aan het eind van volgende week wordt het interessanter, dan gaat het kwik naar beneden. Eigenlijk kunnen we zeggen dat de temperatuur dan richting normaal gaat, want normaal voor eind december is 's nachts een graad of 0 en overdag 5 à 6 graden. Daar komen we ongeveer op uit waarschijnlijk. Zien we ook terug in de kansen op vorst. Die nemen behoorlijk toe vanaf het volgende weekend, dus vanaf de kerstdagen, neemt de kans op nachtvorst toe. Dat het overdag gaat vriezen, zien we in je onderste grafiek. Die kans blijft nog erg klein, dus de schaatsen die hoeven we nog niet te pakken. Krijgen we dan te maken met sneeuw? Nou, de kansen nemen in ieder geval wel toe. 30% kans is natuurlijk geen grote zekerheid, maar het is in ieder geval meer dan nul. Dus een wintersweertype vanaf de kerstdagen, dat zit er best wel een beetje in. We houden het in de gaten. Morgen komen we daarop terug. Wens u een goede avond en tot morgen. Ik ben Michiel Severin van Weerplaza.